We hadden vanochtend een interview met Dr. Odette van Brumme-Girigori. Zij organiseert namens de Fondation Fair Educational Chance een conferentie op 30 februari. Maar we besteden nu al aandacht aan, want het is een interessant onderwerp. En het gaat over agressie en pesten onder kinderen en jongeren op Curaçao. De conferentie heeft als titel Agressie en Persoonlijkheid. Het wordt gehouden bij de University of Curaçao. En Odette van Brumme-Girigori legt uit wat het congres precies inhoudt. Dr. Odette van Brumme-Girigori, welkom hier in de studio. Ja, dank je wel. Op 20 februari is een hele interessante conferentie. Die wordt georganiseerd. Die organiseer je namens de Foundation Fair Educational Chance. Wat houdt het precies in, die conferentie? Nou, op 20 februari is het zover dat wij, het bestaat, ik moet misschien toch even aangeven, het bestaat uit 2 gedeeltes. Eerst gaan wij voor het eerst de Nederlandse persoonlijkheidsvragenlijst voor het Caribisch gebied lanceren. Dus dat is een compleet nieuwe vragenlijst in Papiamento voor onze jongeren. En bij het tweede gedeelte gaan we de resultaten presenteren van ons onderzoek, grootschalig onderzoek onder de jongeren van meer dan 2000 leerlingen omtrent pesten en het gebruik van agressie op scholen. Dat is nu een heel actueel onderwerp. Helaas zou je moeten zeggen, maar we horen er veel over, we lezen er veel over. Is er al veel onderzoek over gedaan? Ja, wel in het buitenland, maar niet op Curaçao. Oké. Dus, en natuurlijk kan je niet van uitgaan dat interventies die elders anders hebben goed gewerkt, dat het ook van toepassing is. Ja, je kunt het niet zomaar plaatsen op Curaçao. Nee, klopt. En daarom is het toch wel belangrijk om echt te kijken, heel diep te analyseren van wat maakt het, wat zorgt er dat onze jongeren overgaan tot agressief gedrag. En tijdens het onderzoek hebben we ook een onderscheid gemaakt tussen verbaal, fysiek en sociale agressie. Want er zijn natuurlijk verschillende vormen. En we hebben natuurlijk ook gekeken van wat zijn de onderliggende factoren die zorgen dat de ene wel overgaat tot de agressie en die andere leerling niet. En dan leggen jullie al die onderzoeksresultaten voor en dan moet daar beleid uitgemaakt worden. Ja, maar wij helpen wel natuurlijk. Want maar jullie vormen niet het beleid, jullie doen het onderzoek. Ja, wij doen het onderzoek, maar wij helpen wel met het aangeven van wat zou gedaan kunnen worden aan beleid. Dus we komen ook met echt hele praktische aanbevelingen, zowel voor de dader zelf, dus degene die zich schuldig maakt aan agressie, voor de slachtoffer, degene die slachtoffer is van het hele agressief gedoe. Maar ook heel specifiek voor de overheid en voor de scholen, wat zou je kunnen doen om het te minimaliseren. Heel mooi. En komt er iets uit dat de situatie op Curaçao anders is dan in andere landen? Hebben we specifieke kenmerken van dit probleem? Ja, dat is wel uitgekomen. Bijvoorbeeld, wij hadden verwacht dat jongeren die dader zijn ook vaker te maken hebben met meer woedeaanvallen. Maar bepaalde zaken blijken toch wel anders te zijn. Okay. Maar ik ga niet alles vertellen, want ik wil het spannend houden zodat zoveel mogelijk mensen aanwezig zijn op 20 februari. En je noemde, er wordt ook de nieuwe vragenlijst om te kijken over de persoonlijkheid hier in het Caribisch gebied wordt gepresenteerd. Wat is dat precies? Ja, nou, het is zo dat in de zorg wordt heel vaak de Nederlandse persoonlijkheidsvragenlijst gebruikt om de persoonlijkheid van een jongere in kaart te brengen. Zoals recalcitrant gedrag, dominantie, sociale inadequatie, verlegenheid enzovoorts. Maar nadeel was dat we het altijd gingen vergelijken met de Nederlandse normeringsgroep. En we weten, Caribische kinderen zijn toch wel anders. Ja. Dus wat je krijgt is, je doet hun geen recht. En dan is die uitkomst minder nauwkeurig. Omdat die normgroep niet echt... Ja, niet op dezelfde lijn zit. Precies. Ja. Dus maar nu dat wij gewoon een groep van, ik denk ongeveer 4000 leerlingen hebben wij door de jaren heen geïnterviewd. Kunnen we nu echt met een betrouwbare normeringsgroep komen voor het Caribisch gebied. We zijn ook geweest in Aruba, Bonaire, Stayshang, Curaçao zelf natuurlijk, Sint Maarten. En dan hebben we echt specifiek wat is gemiddeld, wat is normaal voor een Caribisch kind op de verschillende schalen. Wauw. Ja. Dat is heel veel werk als ik het zo hoor. Dat is heel veel werk. Het heeft me meer jaren gekost dan mijn eigen proefschrift. Volgens mij heeft het ongeveer 5,5 jaar geduurd om het allemaal in kaart te brengen. Ja. Maar we zijn nu gewoon heel blij, heel tevreden dat het zover is, dat we kunnen lanceren. En dat wij ook aan de hand hiervan een steentje kunnen bijdragen dat de zorgverleners, ook als ze een gegeven hebben van hoe ziet die persoonlijkheid uit van een leerling, is het veel nauwkeuriger. Okay. Omdat je het hebt vergeleken met mensen eigen normgroep en het is in Papiamento ook nog.
Het klinkt allemaal perfect. Het wordt georganiseerd ook in samenwerking met de Rijksuniversiteit Groningen, als ik het goed heb. Daar zijn er ook sprekers van. Ja. Ik werk altijd samen met dokter Dick Barelt en dokter Pieter Nel Dijkstra. Die zitten ook in die foundation als adviseur. En samen hebben wij alles voor elkaar gekregen eigenlijk. En de foundation is de Fair Educational Chance. En het is 20 februari. Als mensen zich willen aanmelden, hoe kunnen ze dat doen? Ze kunnen gewoon naar de link gaan. Ze kunnen dan inschrijven. We hebben nu nog plekken. Maar het is al heel hard gegaan binnen die 5 dagen die we het open hebben gesteld. En dan kunnen ze gewoon registreren. Maar je moet niet komen zonder registratie. En je moet ook niet dezelfde dag komen en denken dat je gewoon kunt zitten. Nee, want ik ga vanuit wel dat het heel erg vol gaat worden. Goed zo, 20 februari. Heel veel succes. Dank je en we wel. hebben nog contact over die resultaten. Want ja, nu heb je alleen maar een voorproefje gegeven. Maar we zullen daar nog graag meer over Ik hou het horen. spannend, maar we spreken elkaar weer. Goed zo, dankjewel.